Het weer is nu goed. We beginnen vandaag vroeg en we zijn vroeg klaar zodat we er hitte voor zijn. Ja, we hebben heel mooie temperaturen gehad dit jaar. En we hebben inderdaad water erbij liggen, dus ze kunnen mooi uitgroeien. De 24-jarige dochter Danae werkt samen met vader Erik in de boomgaard. Daar hebben ze meer. De komende jaren bekijkt Danae of ze het fruitbedrijf wil overnemen. Ik werk nu een jaar mee en het is natuurlijk het fruitbedrijf van mijn ouders. En we gaan het langzaam doorgeven. Danae zou steeds meer op zich gaan pakken en de begeleiding van de plukkers pakken en de rest. Maar er komt heel wat op de af natuurlijk als ze wordt dus het hele spectrum in de hang-ups. En een van de grootste uitdagingen in dat spectrum is het personeel. Waar haal je de plukkers vandaan? Het is gewoon heel moeilijk om personeel uit Nederland te krijgen. Het is gewoon onmogelijk eigenlijk. En vooral met de verandering van wet en regelgeving, als het straks niet meer mogelijk is om voor die 8 weken buitenlands personeel naar hier te halen, dan wordt het voor ons eigenlijk onmogelijk om zo'n oogst af te krijgen. Dus zolang we ze kunnen huisvesten en zolang we ze voor 8, 9 weken hierheen kunnen halen, zijn we daar heel blij mee. Enviei e-mail e aí ele me respondeu e disse que eu poderia vir. E também mora aqui. 3 meses, né? E gosta? Tô gostando. Tô gostando. De dochter is nu een jaar aan het metrijden. En dan rijdt ze nog een jaar met en dan zal ze een keuze maken, wil ik dat wel? Want toen moest toch 24 uur aanstaan, 7 dagen in de week. Wil ik dat wel of wil ik ook gewoon een reguliere baan?